Ja? Oké. Nou, het zonneveld hier is aangelegd omdat het waterschap energie-neutraal wil opereren in de toekomst. En daarbij helpt zonne-energie. En daarvoor hebben we dit, onder andere dit zonneveld aangelegd. Er zijn nu nog 8 velden meer in ontwikkeling. Of die zijn al klaar, of er zijn nog een paar in ontwikkeling. Ja, dit veld heeft ongeveer een capaciteit van, op jaarbasis wordt ongeveer 800.000 kWh opgewekt. En dat is ongeveer vergelijkbaar met wat 200 huishoudens verbruikt. Ongeveer 60% van wat de zuivering verbruikt aan energie wordt opgewekt door de zonnevelden. Ja, in de zomerperiode kan het voorkomen dat er meer energie wordt opgewekt dan wat de zuivering op dat moment nodig heeft. En in dat geval wordt de energie teruggeleverd aan het net. Op al onze locaties gaat dat zonder problemen, maar we weten dat er toch wel wat het net vol begint te raken doordat er veel energie wordt opgewekt. Hm. En er zijn locaties waar het moeilijker wordt om energie terug te leveren aan het net. De dunbevolkte gebieden daar is dat een probleem, lijkt het. Een andere vorm van energieopwekken is gebeurt nu in Hengelo. Daar wordt slib vergist en bij die vergisting wordt nog extra energie gewonnen. Dus de energiefabriek noemen we dat ook. En daarnaast worden in de toekomst ook andere dingen onderzocht en verkend om te kijken of we met aquathermie nog wat kunnen doen. Dus dat we de warmte uit het afvalwater op de zuivering kunnen halen en dat weer kunnen gebruiken in een warmtenet bijvoorbeeld. Nou, zo'n zonneveld dat kost natuurlijk heel veel geld, hè? Al die zonnevelden bij elkaar. En voor deze 9 zonnevelden hebben we nu ruim 7 miljoen geïnvesteerd. Maar het is wel de bedoeling dat we dit over binnen een periode van 15 jaar wel terugverdienen. Hm. Dus, en daarna kunnen we nog profiteren van een zonneveld wat nog steeds energie opwekt. Ja. Dat groene gras eronder, hè? Kan je daar niet wat mee doen? Nou, dat hebben wij gedaan. Dat wordt ingezaaid met een bloemrijk grasmengsel. Dat komt dan ook weer de biodiversiteit ten goede en beperkt het ook onderhoud. Het hoeft niet zo vaak te maaien, het mag gewoon groeien en bloeien. En na de bloeiperiode en dat het zaad is uitgevallen, kan het gemaaid worden. En ja, mensen mogen niet een bosje komen plukken hier? Nee, dat kan niet op een zuivering. Nee, die zit dicht, er zit een hek omheen. Ja.